Dit zijn de kaartjes voor de vissen voor november. Ik ga werken met de Queen Mary, dus Maria kaartjes. En met de godinnen kaartjes. Het eerste kaartje is caring. Dus zorgen voor. Oh. Zorgen voor jezelf. Maar ook het universum zorgt voor je. Zorg voor anderen en zorg voor de wereld. Dus, nou, maar het eerste is voor jezelf, hè? Er wordt voor jou gezorgd en jij zorgt voor jezelf. En daarna kan je dan anderen en de wereld voor de anderen zorgen, zeg maar. Tweede kaartje is optimisme. Ik ga ervan uit dat alles goed gaat. En als je daarvan uitgaat, dan gaat dat zo. Ja, je wordt geholpen. Dan. Oké. Er wordt van jou gehouden. Door mensen uit het universum die al over zijn gegaan. Ik hou van mezelf. Ik sta mezelf toe om veilig en van mijn leven, me veilig te voelen en van mijn leven te genieten. Wetende dat het universum en mijn geliefde in het universum me beschermen. Je hoeft het niet allemaal niet te doen. Er kwam nog een extra kaartje. En dat is children. En nu ik dat dan zo zie, kan dat ook best zijn voor mensen die bijvoorbeeld een miskraam of kindje zijn verloren. Dat die loved one een kindje kan zijn. Dat is één kant. Andere kant daarvan is omring je met kinderen. Dat gaat weer naar je eigen kind toe en dat kan je dan ook weer helen, zeg maar. Maar dit is echt ook voor een paar mensen van jullie, lieve vissen, die dus echt een overlijden van een kindje mee hebben gemaakt of een miskraam. En die kindjes, die zijn dus nog in je wereld. Maar zoals hier al zat van liefde voor jezelf, liefde voor kinderen, gewoon liefde. Dat brengt dan allemaal positieve dingen, optimisme. Dus ja, er is een infinite supply. Hè? Er is overvloed. Jij wordt, er wordt voor jou gezorgd, zeg maar, dat alles goed komt voor nu en de toekomst. Hè? Ja, ze zeggen over van ze zijn goed voor jou bezig. Maar er wordt voor jou gezorgd. Dat kaartje lag er ook al. Er wordt voor jou gezorgd en er is ook ruim voldoende. Nou, prachtig. Bright future. Wauw. Oh, het wordt echt een mooie maand. Als je maar optimistisch blijft, hè, dan wordt het een mooie. Stop worrying. Everything is going to be fine. Alles komt goed als je de zorgen loslaat. Lukt het je nou niet om zorgen los te laten? Neem even contact met me op, dan kan ik je helpen. Hè? En dan komt Queen Tara en die zegt start delegating. Dus als je te veel zorgen hebt voor een ander, hè, vraag dan om anderen je te helpen. Of ja, delegeer, hè? Zeg jij doet dat, dan doe ik dat. En het is ook zo mooi, ze zeggen, ask others, including me, to help you. Maar doe het niet alleen. Je hoeft echt, en als je die zorg voor die kinderen hebt en je hebt te veel zorg ervoor, ja, nou dan vraag je ook iemand. Hè? Maar neem niet veel taken op je, hou van jezelf, blijf optimistisch. Er wordt voor jou gezorgd. En er ligt een hele bright future. Wordt een hele mooie maand, lieve vissen.
Misschien zie ik jullie de 14e november voor de Engelenavond. En anders, ja, meld je nog aan. Als je nog geen abonnee bent, dan kan je nog een gratis uitgebreide reading winnen. Tot volgende maand. Dag!